Bonjour en welkom op de... Arc de Triomphe. Ik wou Notre Dame zeggen, maar dat klopt niet. Nee, Dat klopt niet. daar zijn we geweest, maar daar hebben we nog eigenlijk nog niks opgenomen. Nice. Laat het uitzicht eens zien. Laat het uitzicht eens zien. Dit is het uitzicht. Mooie pilaar. Nee. Hier hebben we Le Business District de Paris. Daar hebben we Le Tour Eiffel. En hier hebben we Joël. Nice. Wow. Wow. Ja, vet jongens. Vet. Wat is de Arc de Triomphe? Weten we dat? Dat is een toren. Nou, een toren weet ik niet, een soort Dat is zo van monument. Dat is van een heel grote steen, maar dan met een gat. Een hele grote steen. Maar ik wist dus niet dat er wat in zat. Ik dacht dus Gewoon gewoon blijven staan, één joh. hele grote solide steen. Maar Ja, blijkbaar dat zit er dacht ook ik wel een heel museum hier binnen. Ja. Dat wist ik bijvoorbeeld niet. Maar dit Dat is vond ik wel eigenlijk een gaaf. soort van oorlogsmonument. Het is een oorlogsmonument, ja. Voor, ergens Voor mensen, voor mensen. Ja. voor de dieren in de Zullen we oorlog. even op wat het... Als we Even anders kijken doen wat we dit voor even huis die is. fun facts over de... Oké, we hebben even opgezocht wat het is. Ja. Het is eigenlijk ook een graftombe voor de unknown soldier of the First World War. De soldaten die gewoon niet geïdentificeerd konden Precies, ja. En het is voor zij die gevochten hebben in de Franse Revolutie en de hoe zei je het nou? worden. Napoleonische oorlog. Napoleonische oorlogen. Wat een woord is dat toch eigenlijk? Ja. Kijk hier, hier woont iemand. Hier woonde Napoleon. Je ziet echt niks. Dat gaan we even fixen. Die is nog steeds weinig, maar Hier woont echt iemand. Zo, Leuke... maar ja, dat is dus wat de Arc de Triomphe is. Ja. Nou ja, daar zijn we dus nu op. We zijn net de trappen hebben we beklommen. Wederom een soort spiral staircase. Maar deze waren wel veel minder heftig. Deze Ook wel was een wel- beetje. Ik had wel op een gegeven moment poeh, maar het was minder. Ja, maar oké, bij de Eiffeltoren gaan ze ook gewoon een beetje eindeloos door op een gegeven moment. Ja, dit is blijkbaar dus geïnspireerd op de Romeinen. De Arc de Triomphe werd in 1806 door Napoleon Bonaparte besteld na zijn overwinning in de slag AliExpress. bij, bij Austerlitz. Ja, Was dat daar rond... heeft nee, dat was daarna. Daar Ik heeft wou hij zeggen bij de gevochten. Frans-Duitse oorlog. Maar dat is pas... Frans-Duits. Daar heeft hij gevochten en de toen hadden Frans-Duitse ze... oorlog. Maar jij weet het, jij kent het zo goed. Ja, het toen verhaal. hadden ze zeg maar, de Oostenrijkers. En die Napoleon had die, zeg maar, die kwamen zo. Zeg maar, stel je voor je hebt Oostenrijk gezien, toen kwam Napoleon kwam zo op ze af, maar ze wisten dus niet, ze kwamen ook van achteren. Dus toen renden ze daarheen en van achteren. Wat hij ook heeft gedaan in Austerlitz is zeg maar, hij heeft de enemies op een soort van heel groot ijsveld gekregen. Toen heeft hij met kanonskogels op het ijs geschoten, zodat ze allemaal in het ijswater vielen. Nee. Maar is Dit dat, wist ik, die kende ik. Ja. Die vind ik echt slim. is dat plan een beetje wat je daarvoor vertelde, een beetje als het von Schlieffen-plan? Dus een beetje de... Ik weet niet waarom, maar jij zei dat en het eerste wat ik dacht was Wir schaffen das van Angela Merkel. Een beetje de enemies op het foute pad zetten om ze zo zoiets. in de val te lokken. Pincer techniek. Ja. Temporal pincer, zoals een Tenet. Goeie film. Blijkbaar is het een langdurige bouw geweest. De bouw duurde 30 jaar. Het was pas in 1836 af, dus we hebben 30 jaar over gebouwd. Dat is ook echt een flink ding. Hij is behoorlijk hoog. Hoe hoog zou hij zijn? Een metertje? Dat waren zo Nederlanders. Geen enkele andere taal zegt de. Een metertje of Hoe hoog is die eigenlijk? een metertje of 50. Nou, de en niet, maar wel daar. Maar dit was echt de. Ik ben even aan het denken, want is het een beetje... Nee, dus wel lager dan de eerste verdieping bij Ja, bij de veel, Eiffeltoren. veel, Ik dacht veel eerst dat het lager. een beetje... Dat ding is echt waanzinnig groot. hè, Maar de die- trappen duren wel hier echt oneindig, heb ik het idee. Het is echt... Dat je denkt zo van... Wat? Vond je deze trappen erger dan de Arc? Ja, ik vond deze vervelender, ook omdat die steeds rondgingen. Dat vond ik juist fijn. De Arc de Triomphe is 55 meter hoog. Was het Nee, niet oh ja, nog staat hier. heftiger in Grootste triomboog ter kathedraal. wereld. Een hoogte van, hier staat 50 meter. in de En kathedraal? een breedte is dat van nog heftiger? 45. Kathedraal? Was dat even hoog als deze in Roermond? Nee, kathedraal is 85 meter. Ja, dus dat was ook een spiraal. Ja, dat was ook een spiraal. Joel. Ja, maar dat is wel anders, want daar liep je wel gewoon constant langs een Beton. betonnen pilaar af. Hier zag je echt zeg maar, alleen maar naar boven. Zullen we eens aan de andere kant gaan staan? Kijken wat daar te zien is?
Maar hebben we in Roermond... Ja, we hebben verschillende monumenten in Roermond. Maar heeft Roermond een oorlogsmonument? Ja, bij... Nou, je hebt toch, hoe heet dat? Ja, Oud-Indië. Het, Oh, ja. het Oost-Indië... Hattem. Ja, bij Hattem. Het Indië-monument. Ja. Is dat Ja. niet van de oorlog? Daar is ook een eeuwige vlam. Heel Die, erg van. Nou, Zal ik volgens mij, even- volgens mij is die wel eens uit, hoor. Even de parcoursjump doen, jongens. Wij hebben, hier is ook een eeuwige vlam, hè? Beneden, tussen de Ja, dingen. ja. Daar zijn we nog niet geweest. Ga je een backflip doen? Oh, hey, yo. Parcours? Dus, heb jij gefreerend? Nee. Oh. Vind ik echt van loser. Hoe voelde dat? Dat is ook gedaan. Ja, toch? Hij vond het cool. Wat zei die? Vind ik best aardig gedaan van hem. Vandaag zijn we echt al meer Nederlanders tegengekomen dan de hele vakantie. Ik haat Nederlanders eigenlijk echt. Ik vind het echt niet leuk. Als mensen- Nederlanders als toeristen zijn wel echt vreselijk. Dit is ook wel een uitzicht hoor. Met daarachter de Sacré-Cœur. Ja, we zijn wel eens met z'n drieën op de Christoffelkathedraal geweest, toch? Ja. Maar zonder podcast hebben we gewoon fotootjes gemaakt. We hebben gewoon fotootjes gemaakt. Met de inderdaad. telefoon ook gewoon. Ja. Is dit te Toen vergelijken gingen met... we- Dat was echt wel mooi. Toen stonden we echt met een fucking groot uitzicht. Toen hebben we alleen maar microfoto's Ja, gemaakt van van het de bos. onkruid. van het mos op de kathedraal inderdaad. Nou, ik heb wel een paar uitzichtfotootjes Ja, ik ook. gemaakt. Maar daar heb ik ook echt ingezoomd. Het was meer inderdaad, we waren meer gefocust op het mos. Dus we waren niet meer aan het kijken wat er allemaal te zien was. De camera van de zegt toren. iets. Hallo. Hallo. Hij zegt daylight. Oh. Dus er stond ineens in rode tekst op het scherm en ik kon hem niet lezen. Dus ik dacht misschien Nee. ontploft hij zo meteen of zo. Het is ook behoorlijk rustig nog, moet ik zeggen. Het valt echt wel mee met hoe druk het hier ook is. Het is sowieso vrij rustig in Parijs. Ja, in algemeen. Ja. Kijk, daar is de nieuwe de Arc trouwens. Kunnen we die laten zien aan de podcast? Ja, blijkbaar is er ook Keken. een nieuwe Arc de Triomphe. Dus we hebben in het Misschien voor de business... Tweede Wereldoorlog, omdat deze natuurlijk al een beetje verouderd is en rond de 1800 komt. Deze hebben ze volgens mij niet Ja, gebouwd achter. na de Tweede Wereldoorlog. Maar misschien kan ik een beetje zoomen. Ik kan niet heel ver zoomen, jongens. Maar daarachter staat hij. Precies aan het einde van deze weg. Anders edit zei wel een fotootje in. Dat is, geen Oh, is dat probleem. zo? Nee, de Grande Arch is 110 meter, dus die is 2 keer zo groot als deze. Even Ja. kijken. Dat zou zomaar kunnen. Maar Nee, ja, dat is zo, dat heb ik net gelezen. oké. Ja. Ik vind ook wel... Ik heb het idee dat alles hier naartoe leidt. Als je kijkt, al die wegen. Niet alle wegen leiden naar Rome, Alle- alle nee, wegen alle- leiden alle- naar de Ark. Ja. Zie je, want de show... Grande ik weet niet Arch? of ook niet op Hebben dit jullie of wel Ark of Champs-Élysées. gespeeld? Ja man, Welke? ik vond het Ark? echt, dat is zo'n lang spel. Dat duurt echt zeg maar 50 uur voordat je gewoon een normaal Oh, dat iets gekke hebt. dino-spel. Ja, dat ja. Ik heb dat wel eens... La Grande geprobeerd, ja. Arch de la Défense, originally called La Grande Arch de la Fraternité, is a monument and building in the business district de la Défense in the commune of Puteaux. Waarom is het? Hij komt uit, ze hebben hem gebouwd in 1985 en het is gewoon een officegebouw. Oké. Er zitten 35 verdiepingen in. Jeetje, dus je kan er ook gewoon in werken. Ja, sowieso. Ik vind het business district echt wel lijp eruit zien zo met al die hoge gebouwen. En daar is het dan weer heel rustig of zo. En dat is een park hier, dat groene voor ons. Oké. Een park. Park Güell. Ja. Nee, maar als je ook kijkt, je ziet hier eigenlijk gewoon heel Parijs doorstromen in verkeer. Dus daarachter is het bijvoorbeeld wel heel druk. Maar hier zie je eigenlijk gewoon de meest sporadische. Sporadisch. Ja, stop met het verstaan het Engels, Jezus Christus. Nou, dan laat maar. Kijk, een vliegtuig. Wat is de Nederlandse betekenis? Ja, vraag dat dus. Hoe doe je dat? Knopje, bovenste knopje inhouden. Nee, er zitten 2 knopjes op de zijkant. Die. Wat is de Nederlandse betekenis van het Nederlandse woord sporadisch? Dutch word sporadic. Nee. Kut app.
Hij is eventjes het leven aan het bedenken. Ja, Ja, ik vind de infrastructuur wel best wel georganiseerd. In vergelijking wat ik eigenlijk dacht. want? Ja, misschien ook om nu dat het best wel rustig is, maar eigenlijk loopt hier alles best wel soepel. Ja. Ook met OV hier, met de metro. Dat werkt gewoon Ik echt vind de allemaal metro top. in Parijs sowieso echt fantastisch. Ja. Weet je wel, ze rijden om de langste 103 minuut. minuten? Hoe Ja. lang hebben we maximaal moeten wachten? Volgens mij is het langste wat ertussen zit 10 minuten of zo. Maar dat hebben we nog geen enkele keer te verwachten. Nee. Het langste is volgens mij een minuutje of 6. Ja. Dat is echt wel top. Ik vind dat echt top. Hoe vind je eigenlijk de infrastructuur in Roermond? Mooi. Ja, Werkt het? ik vind dat Roermond soms Roermond is wat rommelig ingedeeld op plekken. Ja, ik vind het vooral bij de Ik vind tunnel. Nou, dat eenrichtingsverkeer vind ik een Ja, beetje... daar bij de tunnel. Mhm. Ja. Daar kun je toch misschien iets maken als je daar gewoon... Nee, de Roerkade is heel lang tweezijdig verkeer Ja, geweest. dat weet ik nog wel. Maar nu is dat een fietspad geworden. Ja. Ik heb Misschien daar is toen Roermond de misschien- tijd volgens mij nog eens een keer een brief naar de burgemeester geschreven. Oh, Waarom ze dat deden. Maar het, Ja, ik deed altijd vroeger brieven naar de burgemeester schrijven. Vond ik leuk. kan dat gewoon? wat had je toen Ja, erin dat kan gezet? wel. Wat had je er toen in gezet? Ja, zo van ja, waarom? En toen zeiden ze van ja, het gaat gewoon om een stukje het verkeer door laten lopen en zo. Maar wat vind je dan van bijvoorbeeld... Ja, ik neem wel vaker de bus in Roermond. Ja, ik niet, dus ik kan er niet weinig over zeggen. De stops zijn wel... Maar op sommige plekken heb je gewoon... mis ik wat aansluiting. Ja, dat is ook wel zo. Ik heb altijd als ik vanuit mijn vader naar mijn moeder ga met de bus, moet ik altijd een half uur op het station wachten. Ja. Dan kom ik aan met de bus en dan pas een half uur later gaat de bus naar mijn mams huis, zeg maar. En dan ben ik al bijna thuis als ik ga lopen. Precies. Fietspaden ben ik wel tevreden over. Fietspaden, ja. Maar Die worden we ook zijn echt wel goed onderhouden. We zijn ook wel echt een fietsland, hè. Een fietsstad ook wel. En het station is ook prima. Station. Ja, ik vind het een beetje een saai station of zo, Roermond. Maar ja, Het Ja, dat werkt wel. enige aandachtspunt wat ik heb op station Roermond, is dat als je je fiets in de fietsenstalling zet, dat je dan echt nog zeg maar 5 miljoen meter moet lopen als je bij die trein naar Venlo wil komen. Oh ja. Dat is echt gewoon de andere kant van het station. Ik zet hem altijd gewoon in die onbewaakte ik fietsenstalling. ook. Dat werkt gewoon Ik zet hem prima. altijd in de bewaakte. Nou, ik heb die laatst nog wel eens mijn fiets naast die van jou gezet. Ja, soms als ik haast heb, zet ik hem daar wel eens neer, want dan kan ik gewoon zeg maar net wat sneller rennen. Ja. Wauw. Toch, je ziet wel echt dat het werkleven van Parijs wel echt goed bezig is, zeg maar. Ja. Veel Zouden ook vrachtwagens. in al die kamertjes een bedje staan en mensen die daar dan wonen en doen. En... Nee, al die kamers zijn leeg. Allemaal voor de sier. Allemaal decoratie. Nou, in China heb je toch echt gewoon hele steden die gewoon leeg staan. Ja, maar ja, dat zijn en in Japan ghost ook heel veel. En in Ghost towns. Noord-Korea ook wel. Sunday, Sunday. Dat lijkt me echt eng, zo'n ghost town. Daar wil ik echt een keer heen. En dan, Heeft Nederland eigenlijk ghost towns waar echt niemand meer woont? nee, niet echt. De dichtstbijzijnste bij ons is denk ik Doel. Nee, dat is Doel? dat. In België. Dat is een beetje een ghost town geworden omdat ze daar zo'n nucleaire reactor langs hebben gebouwd. Zullen we heen een keer? Dat Uit. kan wel. Ik ben sowieso, maar ja, Nederland heeft niet zoveel verlaten plekken. Hey, we zijn nog niet naar die begraafplaats geweest waar jij zo helemaal Oh, ja. gek van was. Oh, Montmartre. Die ligt Montmartre, wat? daar ergens. Die ligt vlakbij Moulin Rouge. Ik wil ook echt nog een keer, dat zeg ik echt, dat heb ik laatst ook een keer verteld, echt naar een onbewoond eiland en daar een weekje overleven. Kijk, daar komt de politie. Maar hoe groot eiland echt? Wel een beetje groot. Zo groot als deze rotonde? Nee, wel iets groter hoor. Er is ook wel altijd wat gaande hier. Maar een beetje, zou je dan bijvoorbeeld, hoe heet dat tv-programma? Expeditie Robinson? Ja, dat bijvoorbeeld. Nee, maar gewoon niet. Nee, maar dan heb je ook allemaal die spellen. Alleen? Nee, wel met jullie. Nee, dus wel, nee, alleen, want dan is er nog... Met z'n drieën. Ken je die video dat zo'n guy gewoon echt een jaar in zijn eentje op zo'n eiland... Ik vind dat echt heerlijke video's om te Ja, kijken. ik ook. Verkeerd. Van die survival, er is één zo'n survival dude. Nee, maar bij hem ging het echt gewoon om het feit dat hij gewoon alleen een jaar op een eiland zat. Naar een poosje begon hij ook gewoon tegen zichzelf te praten. Ja, natuurlijk begin je tegen jezelf te praten.
Want dan heb Je hebt gewoon een niemand soort menselijke druk om te communiceren. Een beetje castaway idee. meer. Ja. Ja. Wilson! Zouden jullie dat kunnen? Ik zou het wel, maar niet in een eentje denk ik. Nee, ik zou het ook niet in mijn eentje kunnen. Maar ja, ik En zou ik weet ook niet eerst, hoe lang ik het zou kunnen volhouden. Want ja, weet je, we zijn natuurlijk wel gewoon onze moderne dingen gewend. Ja. Ja. Dus stel we zouden het een keer doen, een weekje of zo. Dan zou ik ook Is dat- eerst een cursus zou dat nemen. ons volgende project? Of misschien bushcraft of zoiets. Wat is dat? Ja, dan krijg je... Bushcraften is echt... Waarom kan die... dat is zeg maar de kunst van feather sticks maken en dat soort dingen. Ja, maar ik zou echt, voordat ik zo naar zo'n eiland zou gaan, zou ik eerst een cursus nemen of Ja. zo. We Dat je kunnen wel eens weet een hoe het keer in de bossen een keer een Slapen. nachtje doen. moet. Ja. Oké, dat wordt ons volgende project. Moet je wel uitkijken, voor mensen. Ja, Maar ik heb ook meer van, zeg maar, als ik naar een verlaten plek zou gaan, ik ben echt niet bang voor squatters. geest of zo, maar gewoon vooral gewoon andere mensen. Ja. Dus niet voor het onwetende, het Nee. onbekende. Dat vind ik niet zo eng, maar wel gewoon Ik squatten. geloof je dat wel, hè? Op zich, denk het wel, ja. Ik ook zeker wel. Nou, ik heb het nog nooit echt meegemaakt, Nee, dus ik ook niet. ik kan het nog niet echt bevestigen. Maar misschien heb je het wel meegemaakt, maar had je het gewoon niet door. Of heb je het gewoon afgeschreven als iets anders? Dat je het gewoon wegzet als Ja, het zou wel De dat wind. zijn. must have been the wind. Ja. Laat even zitten. Ja, gaan we even zitten. Waar gaan we zitten? Hier gewoon? Ja. Nu zou ik zo... Het weer hebben we wel echt mee, hè? Ja, het weer zit ons enorm mee. Oh, ik heb het zo warm. Dat is echt top. The weather. Ik heb gewoon mijn jas And the uitgedaan. weather outside. Dus ik kan nu gewoon eindelijk mijn harde outfit erop doen. Want dat wil ik eigenlijk ook. Ja, maak er eens even zo'n doosje koekjes open. Ja, dat ga ik even doen. Kijk jongens, we hebben de granola. Zouden jullie echt willen wonen? In Paris? Als een op de Arc de Triomphe. Nee, gewoon in Den Haag bijvoorbeeld. Ja, Ik zou nou, hier best willen wonen. In een appartementje. Ik zat me dat wel echt toen we net in de metro zaten, was ik me dat wel aan het bedenken. Als je hier gaat wonen? Nou, niet dat ik hier ga wonen, maar Ik ik ben zou toch het niet benieuwd erg op wat je vinden. allemaal mee zou maken als je gewoon elke dag in dag uit met de metro reist. Ja, maar goed, besef ook dat Remond eigenlijk een best wel saaie stad is. Hè. Als je kijkt naar Amsterdam, of Rotterdam, maar Rotterdam heeft dan ook nog echt een metro. Heeft Amsterdam een metro? Volgens mij wel. Nee? Nee? We hebben trams vooral. Hebben we wel metro hier wel, toch? Amsterdam toch geen metro? Rotterdam heeft een metro in ieder geval. Amsterdam toch niet? Ik denk het wel, man. Jawel. Zoek even op. Nu ben ik benieuwd. Ik weet wel zeker dat hij een tram heeft, maar... Ja. Ja. Den Haag heeft ook trams. Maar wij hebben geen trams. Nee, daar is Roermond niet te groot voor. Omdat je zeg maar in 10 minuten lopend van Remond Noord naar Remond Zuid bent. Amsterdam heeft wel een metro. Vinden jullie Remond eigenlijk een grote stad? Nee. Vooral het centrum is best wel klein. En vooral het winkelgebied is heel klein. En ook niet leuke winkels. Ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd. Stel je voor, je vraagt gewoon een random Nederlander, noem eens een paar steden uit Limburg. Hoe snel zou Roermond snel. genoemd worden? Ik denk vrij snel, maar Maastricht, gewoon puur Venlo. door het outlet. Toch wel dat Roermond, of ik bedoel, het outlet echt ons op de kaart heeft gezet? Ik denk het wel. Maar wat heeft Remond nou eigenlijk nog meer? Kijk, het heeft een heel cultureel... En Pierre Kuipers komt er vandaan. En Chantal Jansen heeft 2 dorpen verder van ons gewoon. Oh echt? Komt uit de Ja. Heuvel, toch? Zo niet. Ook een Limburg, dat weet ik niet eens. Ja, Max Verstappen. Jongens, we moeten nu echt die koekjes gaan opeten, want het gaat echt smelten zo. Of je stopt ze terug in de tas. Ik voel het. Nou ja, Maar eigenlijk vind ik het een prima size, want zo'n metropool als dit is wel gaaf. Maar ik weet niet voor hoe lang. dat bedoel je. Maar misschien wende het ook wel. Ik denk dat je wel moet. Ja. Wat moet? Nee, je moet er wel aan wennen. Weet je, als je hier gaat wonen, dan is het niet zo dat je kan zeggen, ja, maar vandaag doen we het even anders. Ja. Vandaag doe ik even rustig. Ja, vanavond even allemaal rustig. Voor geen sirenes horen. Nee. En ik heb daar nooit zoveel last van, maar ja, ik woon natuurlijk niet in Remond Centrum echt, ik woon in Herten.
Ik weet niet of ik centrum woon. Ik woon wel echt een minuut van het centrum. Ja, Dat is wel echt fijn inderdaad. jij woont vrij in de buitenwijkjes. Een fiets 10 minuutjes, dan ben ik ook in het centrum. Ja, ik fiets ook een minuutje of 10 ongeveer. Ja. Nee, ik fiets echt als ik goed doorfiets, denk ik 1,5 minuut. Ja, jij bent eigenlijk zo. Tunnel in je bent er. Dat is wel echt top inderdaad. Dat heb je hier iets minder, denk ik, als je... Tenzij je gaat in het centrum wonen. Maar ik denk dat ik dan toch wel in Montmartre zou willen wonen. Ik vind dat ook wel, wat ik nu heb gezien, vind ik dat wel echt het leukste wijkje, zeg maar. Met al die trappen weet je het zeker? Ja, maar goed, dan moet je gewoon ergens gaan wonen waar je minder trappen hebt. Onderaan. Of bovenaan. Ja, Het is niet alsof jij niet mobiel bent, hè? een zaaier weet ik niet. Nee, grapje. Grapje. Geprankt. Hoe gaat die ook weer? Ik heb je oma prank. Doe het eruit. Nee, die ken ik niet in mijn hoofd. Weet je wat ik wel in mijn hoofd ken? Commentaar. Frank de Boer. Frank de Boer. Ik heb hier dat zo met balbezit van Frank de Boer Mag ik nog een koekje? en de finale. Ik heb er wel opgegeten. Oh, dat ligt hier. Waar komen we? Nou, pak jullie de laatste koekjes. Nee, ik ken het commentaar van, hoe heet die guy? Jack van Gelder. Bij Nederland-Argentinië in het Ja. WK van 2006 of zo uit mijn hoofd. Ik ga het niet doen. Jawel, Goed nu podcast. moet je wel. Keihard. Al deze Franse toeristen en waar ze ook vandaan komen, gaan er nu allemaal horen. 3, 2, 1. Nederland gaat in de halve finale komen. Ik heb zo'n gevoel dat Nederland in de halve finale gaat komen met het balbezit van Frank de Boer. Frank de Boer speelt de bal heel goed naar Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp! Hoe heet het? Jack van Gel? Ja. Ik ken hem eigenlijk alleen van We Are Going on. A summer holiday. Ik wist nog, dat heeft hij echt prachtig live gezongen en daarna heeft hij hem nog een keer gedaan en toen klonk het echt gewoon niet. Hij heeft dat toen bij Jeroen, ik weet niet hoe... Jeroen? Ja, bij Jeroen... Van Koningsbrugge? Welke Ik weet niet, Jeroen Jeroen, heb je nog meer in Nederland? die zanger. Jeroen zanger. Jeroen, pas Ja. maar op met dat vuur. Nou, jullie kennen vast wel die Jeroen. En volgens mij heeft hij hem nog een paar keer daarna gezongen, want dat was echt gewoon, toen ging dat helemaal viral. Maar toen klonk het gewoon niet. Daar heb je wel eens. We are going on. Dus je had toch wel een beetje het idee alsof je gescamd was. Want iedereen dacht, wow, Jack van Gelder kan gewoon zingen, maar blijkbaar dus toch niet. We are going on. Je bent echt wel benieuwd welke Jeroen je bedoelt. Van den Boom. Ja, Jeroen van den Boom. Ja, dat is hem. Wie de fuck is dat? Dat is Jeroen van den Boom, jongen. Oh, die. Ja. Van de toppers. Ja! Daar wil ik ook wel echt een keer naartoe, naar de toppers. Nee, ik Wat? kan nog niet Dat lijkt, verdood. dat lijkt me echt geweldig, de toppers. Ik ga nog Alleen als Caroline van der Plas er is. Sweet Caroline. Nee, maar die hebben altijd wel echt hele goede shows. Nee, ik vind ze top. En altijd gewoon elk jaar gewoon Vind je dat niet zo top? avonden arena uitverkocht. Hoe dan? Dat Nou, kan zelfs Dan ga je dit jaar toch lekker Taylor naar de Swift top, niet, hoor. jawel. Taylor Swift kan ook, maar ja. Dat, Taylor Swift kan dat zelf 6 keer of zo. Nou, daar zitten we dan. Onder de Arc de Triomphe. Bij de oneindige vlam. We zijn terug. Kijk. Wow. Wowie. Wowie zowie oepie pauwie. Wauw, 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 wauw. Nou, we zijn, wat is er eigenlijk de oneindige vlam? Nou, de oneindige vlam zie je daar. We gaan er even naartoe lopen. Of gaan we even dan naartoe huppelen? Dat vind ik wel leuk. Ja. Oké, we gaan er naartoe huppelen. Dit is de oneindige vlam. Hij brandt oneindig omdat er ergens een kraantje met gas zit. Maar waarom brandt hij nou precies oneindig? Het is voor de unknown soldier, dus de soldaat die onbekend is. Dus de vlam brandt voor zij die hun leven hebben laten liggen in de Eerste Wereldoorlog en niet meer teruggevonden zijn of niet meer te herkennen waren. En in Roermond heb je hetzelfde, toch een beetje? Ja, bij het Indië-monument. Hij had hem. Film eens naar boven. Dat is mooi. Bloempjes. En Nice. hier al die namen, bijvoorbeeld Bamberg en Amberg, dus daar viel de Bela bijvoorbeeld vanaf. Aldenhoven, Maastricht. Nou, ik weet niet of je dat kan zien, maar... En Romein er ook bij. Ja, waar is Remun?
Romein. Had Romein in deze We tijd moeten al eigenlijk nog stadsrechten? een mondje zo gaan plakken. Nee, dat is alleen bij Metropoolse stad. Oh. En dat wouden jullie hier niet. Inderdaad. Dat is waar. Ehm, Ik meende ook Pijn. dat hier iemand... Pepijn? Oh ja, Pepijn. Ja, Pepin. Ik zie Pepin. Hij heeft zijn eigen naam gevonden. Zou Ozaya ook ertussen staan? Dat zou ik echt heel... Dat zou ik echt fucked up vinden. Want? Als mijn naam hier opeens zou staan. Dat zou echt fucking crazy Maar zijn. waarom? Omdat mijn naam gewoon niet voorkomt. Pigeon! Waar? Nou, dat Oh ja, Bizon. Hoe zoom je in met die kut ding? Draaien? Oh daar, ik zag Hij het. kan niet heel veel zoomen, dat is het hele probleem. Dubois. Dubois. Nee, maar ja, dit is dus eigenlijk een eerbetoon voor alle mensen die gesneuveld zijn en zo. En dus voor de heer Napoleon hemzelf. Napoleon Bonaparte. De goat. De Wauw. goat. Maar ik meen het ook dat daar iemand begraven lag. Want het ziet er wel een beetje uit als een soort... Volgens mij... Toch? Dit kunnen we even opzoeken. Please don't. Of lijkt er wel iemand zo? Nice, ik film jou wel, want ik vind dit een beetje ongemakkelijk. Ik neem jullie wel even mee. Want het coole is dat Zo, lopen we even de hemel binnen. je Hier. even je exposure even aanpassen. Ja, dat ligt... Ligt hier iemand begraven? Even kijken. Ligt er iemand begraven? Vraagteken. Yes, the unknown soldier from World War I lies beneath the large sarcophagus. Ah, Toch wel dus. Dus er ligt wel iemand. Nice. is het één guy? Ja, die ligt dus ja, onder die vlam ligt hij. De unknown, heeft hij ook geen naam? Of is het echt de unknown Ja, soldier? de unknown soldier. Kijk, hier worden even foto's gemaakt. Zullen we even meedoen? We doen even mee op de foto. Nice. Nice. Ik wil ook zo'n foto dat je telefoon op de grond ligt. We kunnen dat hier ook wel een beetje mee doen. Als we hem gewoon eventjes op de grond neerleggen, Ja, dat kan wel. dan, Team erop. dan screenshot je het er maar even uit. Oké. Hier Boys, zo. kom hier. Nee, kijk. Oké. Maar zo kan ook wel. Even naar mijn camera kijken. Nice. Hoe lang duurt 10 seconden eigenlijk? Zou het voorbij zijn? Nee, En nu? nu wel. Ze waren nog niet voorbij. Nee, wel. Ik vind dit ook wel een lijpe setup. zo. Hard. Niet dat... Ja. Zullen we gewoon zo verder podcasten? Ja. Ja, ik vind het eigenlijk wel cool. Maar ja, ik blijf het wel een heel gaaf monument vinden. Ja. Hij is ook echt groter dan in het... Nou, niet in het echt, maar dan je zou verwachten. Ja. Dat wel, dat ben heb ik wel ook met je echt eens. Treinen. Treinen vind ik ook echt gigantisch groot. Dat vind ik echt meevallen. Dat vind ik ook wel Als ik meevallen. echt een eigenlijk. trein zie, denk ik echt, oh jeetje, dit zijn echt grote dingen. Hoe laat is Dan het apparaten. 12 uur. 1 voor 12. Laten we zo gaan wandelen dan. Oké. Ja, we gaan zo nog even over de Champs-Élysées. We gaan zo even over de Champs-Élysées We kunnen naar zo Le even- Louvre. Louvre. Oui. Doen we hem hier dan afsluiten voor u? Ja, kan wel. Ja, is goed. Hey, laat hem nou liggen. We doen even de outro zo. Nee, maar de outro zo liggend is leuk. Nou, Dit kan ook wel. vond jij deze aflevering nou leuk? Blijf ons dan vooral volgen, want er komt nog veel meer in Parijs. Want ja, we zijn hier nog wel eventjes. De volgende aflevering is in het Louvre. Ja. Nou, in het Louvre. Dus daar kan je alvast naar uitkijken. Veel plezier om naar die aflevering uit te kijken. En dan hebben wij eigenlijk nog maar één ding te zeggen. Dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het aanhoren van ons gezeik. En au revoir. revoir.